Wat mooi dat we dit weekend in Noord-Nederland het fossielvrije weekend hebben. En het komt geweldig uit dat we nou bij de gemeente correct dit weekend overgaan op de HVO 100 fossielvrije diesel. We hebben 100 dieselvoertuigen en die verbruiken 350.000 liter diesel per jaar. Doordat we nu overstappen, besparen we 90% op de uitstoot CO2. En dat zijn ruim 2000 vluchten van Amsterdam naar New York. Naast een reductie van 90% op de CO2-uitstoot is de verbrandingswaarde van een HVO 100 ook hoger dan die van een normale diesel. En hierdoor is hij ook een stuk schoner in uitstoot en dat bespaart onder andere op roet- en fijnstof. De CO2-reductie is iets wat vanzelf voor iedereen van belang is. Niet alleen voor de gemeente, maar voor alle inwoners, voor de bedrijven en iedereen waar we met elkaar bij in uw gemeente wonen. Wij hebben onze eigen medewerkers ook gevraagd om een bijdrage te leveren aan de fossielvrije kilometers. Dat kunnen ze doen door die kilometers aan te melden bij de Move Fit app. U kunt trouwens ook meedoen. Download de Move Fit app. Het is mooi om te zien hoeveel bedrijven hier al bewust mee bezig zijn. En als gemeente houden we in die zonbestedingen hier rekening mee, zodat we met elkaar de verantwoordelijkheid hierin nemen. We zijn heel erg blij en trots op deze stap. Als gemeentelijke organisatie willen we graag een groene bijdrage leveren aan het milieu. Door over te stappen op HVO 100 leveren we een grote bijdrage aan het terugdringen van de CO2-uitstoot. Voor mij is HVO 100 de transitiebrandstof van dit moment.